Als ik zou wat om je heen sjoeg, dan sjoeg ik met name eerst even naar de kleur als ik hier kom. Het slaat nou op bepaalde plakken echt wel wat gielig uit. Nou, dat betekent in deze tijd dat het eigenlijk wel weer wat rein hak in. Het zal die vast net ontgien wezen. Het is heat. En droogte en gas binnen net altijd goede vrienden. Sportveldbeheerder Ben Douwes zocht in het Tjerkstra deel erop ta dat de velden in goede steed binnen. En dat is net alleen in de droege Simmerman belangrijk. Ja, dit gaat eigenlijk gaat het hele jaar terug. Vanaf de winter dan gaan we het varen hierin en dan hebben wij in de wintermaan laten wij een rapport op maandje door een onafhankelijke partij. Daarop gaan wij de voeding bepalen en alle ooractiviteiten, vettiedrainen, beluchten, bezanding. Binnen de waarden binnen er echt verschillende types groensoorten en ondergroen. Ja, de ene had wat meer van dit nodig, de wat meer van dat nodig en dat wordt eigenlijk op maat dienen. Dat uitgebreide onderhoud zorgt ervoor dat de velden in het Tjerkstra deel ontnota in goede steed binnen. Maar hoe zit dat in boergemeente Achtkarspelen? Een wedstrijd van de voetbalvereniging van Twisselerheide werd Aron Wiekai nog verplaatst naar de Westereen omdat het veld net geschikt wie. Maar Sagek zocht het veld er op het eerste echt al net uit. We hebben in augustus krijgt het grote onderhoud uitvierd en na het inzien was het eigenlijk wel een week 8 zien van volledig herstel. Dus je nog wel dat het een mooi green veld is, maar ja, de bewaarteling die zit nog net zo diep. En nou ja, mensen zien vaak hoe het veld heen en dan lijkt het heel mooi. Maar ja, dan moet ik een stukje verder zien natuurlijk dan alleen nog wat er bovenop staat. Het lijkt erop als binnen heel tijd tot extremere temperaturen of waarsomstandigheden. Is dat iets wat je in de toekomst heel tijd meer op letten? En we zijn al steeds meer in het jaar hier ontrosjeerd zien en dat soort dingen. En oren zo draasten het zie je die het beter zien droeg te kennen. Dus ja, we zijn daar wel mee bezig, zeker. En heel die paar onderhoud plegen, ja, als je dat zijn doel dan op les net een beetje voorbij. Is kunstgas net de oplossing? Of misschien van een hybride velden, maar half-half? Praktisch jongen is kunststof eigenlijk wel een hele mooie optie. Alleen daar zit natuurlijk heel volle milieuvraagtekens in je daarom vast. Ja, en dat is op dit moment hetgene wat het eigenlijk echt zin houdt. En ik denk dat de echte liefhebber misschien nog wat les de geur van gas roekt in plaats van de geur van rubber.